jou YouTube is Tyden nie. Yo, mensen, weet je niet, koud. En ons is die loyal cases en ons sal meer video's willen drop so die week stay tuned en alles. Al jou data reg, al jou kragunits reg en alles hy. Ja, lekker warm video's en entertainment. Ons is basies net entertainment. So ja guys, stay tuned. En ons is op 9 subscribers en onze doel voor de jaar is om 200 subscribers te reach. Ja. Alsjeblieft guys. Nie vergeet om te like en subscribe. Ja, liefde. Je gaat jou lekker naar laken houden, bikkie gerust en geslapen op jou. Ik blij op je lane, ik is pa below. Als laat ik alvast dus een bangalow. Het is tijd om te flexen, ik is klaar gebouwd. Ze lijkt die ik voel ze een pa voor jou. Ze bieden jou top en jou glaas.